Em outro informe, detenido no Antabate furiosamente riba porta de prisão em forma de protesta. A sindicandela de empate de prisão para mostrar malcontento e chamar a atenção da autoridade. A polícia chega cerca para tranquilizar a situação e a preso não está contestar tirando bloco riba autoridade. Não por tolerar a situação de desobediência aqui de preso não com a força combinada de polícia, marinheiros e departamento judicial para pacificar o cenário. Essa aqui é o cenário com esse maqui efetivo no corpo de marinheiros, combinado com a polícia, vai ser enfrentado. Se trata aqui de um simulacro de uma situação de desordem de uma prisão. Para propósito, ex-huis van bewaring a servir idealmente comandante de unidade de marinheiros a signalar het cenário. De situatie is dat er een opstoot is in de gevangenis. En vandaar ook deze oude voormalige huis van bewaring die we daarvoor gebruiken. En daar gaat men trainen om de situatie op een zo goed mogelijke manier op te lossen. De gevangenen die hier achter ons bezig ziet, die zijn ontevreden met de huidige situatie en zij stellen allerlei eisen. En wat nu plaatsvindt op de achtergrond zijn de onderhandelingen om te kijken of we misschien toch de situatie op een vreedzame wijze kunnen oplossen. Situação de desordem em Kia é o cenário principal do último ano e, consequentemente, simular algo assim está perfeito para eventual situação no futuro. Agora, o Corpo de Polícia e Marinheiros está praticando exercício para melhorar a cooperação entre polícia, marinheiros e departamento judicial. Comando ng anti-riot está estacionado na ex-prisão para atender que preso ng malcontento. Mijn mensen zijn hier heel druk mee geweest, de afgelopen weken moet u denken, om dit allemaal te kunnen voorbereiden. Het lijkt een eenvoudige oefening, maar om alles en iedereen bij elkaar opgeleid te krijgen, dus dat iedereen samenwerkt en weet wat men moet doen, daar gaat een behoorlijke voorbereidingstijd aan vooraf. We zijn op dit moment met een compleet BVW-peloton wat opgesteld gaat worden. Dat zijn zo'n man of 40 ruim. En dat is samen met de KPA en de mariniers. Dan tem desordem tá seguindo o cenário de simulacro aqui, de problema na prisão. É evidente que há assim o exercício mais real possível. É suposto preso na hasta sendo candela da área, algo que não é pouco usual em situação real. Entretanto, a polícia Mr. Hassi seu esforço para estabelecer uma linha de negociação para trazer paz e tranquilidade da situação. We zijn al langer eigenlijk bezig deze week om dit te trainen en dit is een van de eindscenario's die gedraaid worden. Vandaag zal dit scenario gespeeld worden en volgende week zal dat nogmaals gaan gebeuren. En vandaag blijft men bezig tot in de middag. U hoort de honden op de achtergrond, u hoort het lawaai, u noemde het net al de rook. Het is een hele intensieve bezigheid. Alle mannen en vrouwen die hier staan, die ziet u ook allemaal omgehangen met wapen, met schilden in ieder geval, met helm op, met protectie. Dat maakt het heel erg intensief voor de mensen die hier bezig zijn. E também o cenário está mais intenso, e cachonan de unidade K9 está mais nervioso e ansioso para por actuar com a arma principal, na gente. De K9-unit van het land Aruba is hier ook aanwezig. En dat is ook weer een stuk samenwerking tussen de verschillende diensten die hier wordt beoefend. Ik denk dat dit een goede stap is in de toekomst om meer met elkaar samen te werken, waardoor we beter voorbereid zijn op eventuele situaties die op Aruba kunnen plaatsvinden. Giovanni Müller, Notícia Noche.
Well, nos informar que outro semana tem outro exercício com outro caráter. No caso, aquilo concentrar e accionar depois de desastre ou desgraça. Todo exercício não está para melhorar a cooperação entre diferentes serviços e departamentos.